Mijn waar 36 bedrijven. Squallen en oerheidsinstellingen werken geer in de Nije Academie. Er is al wel een opleiding voor de skipsbouw bij de Friese Poort in Snits en jachtbouwer de Vries in Makkum. Maar die kan lang net onder de vraag voldwaan. Want die is grut. Liek als in Makkum zelfs. We hebben jaarlijks, dat is natuurlijk verschilt een jaar en het andere jaar, maar zeg ongeveer een 10 man, 15 mensen nodig. Dat zijn mensen die weggaan, die vervangen moeten worden en een stukje uitbreiding. Het gaat net alleen nog om aantallen. In de jacht- en skipsbouwers hield dit meer verlet van vakmensen. Daar komen speciale opleidings voor. Exterieurbouwer, een opleiding die nog niet bestaat. Maar ook de uitvoerende jachtschilders, de scheepsinterieurbouwers, de scheepsmetaalbewerkers. Allemaal specialistische opleidingen die nodig zijn om onze toonaangevende positie in de wereld op dit terrein overeind te houden. Jonge mensen binnen nog hield iets meer voor een baan in de techniek te porren. De academie moet de onttrekkelijkheid van het werk via een goede marketing beter onder de aandacht brengen. De bedoeling is dat het tal studenten de komende 4 jaar hier verdubbelt van 184 naar 320 studenten. Het is een hele goede stap voorwaarts. Dit is iets wat er nog niet was. We gaan nu kansen bieden om nieuwe opleidingen te ontwikkelen. Wat echt mogelijkheden geeft om jonge mensen het vak te leren van opleidingen die er nu nog niet zijn, maar waar wel vraag naar is. Deputaire Sander de Rauwe spruts van de morgen bij de opening hoe de gouden handjes van mbo-leerlingen en het acute tekort hieroon. Bedrouwen en squallen moeten geerwerkje om dat tekort aan te vullen. De academie is daarbij een stap in de goede richting. Eigenlijk begint het werk nu pas. Hè. We gaan nu van start. 2,4 miljoen euro voor 4 jaar. Dus we gaan vol aan de bak. En we hebben ontzettend veel ambitie om hier een succes van te maken.